collega Dennis. Die kwam mij er juist zo heel excited vertellen dat er iemand langskomt met een kei vette nieuwe microscoop of zoiets. Dus ik ga eens gaan kijken hoe dat die eruit ziet en of dat we zelf iets kunnen zien. Dus bedoeld eigenlijk om metaal te snijden. Maar wat wij eigenlijk met het systeem kunnen doen is eigenlijk het volgende. Dan moet je in feite zo op deze manier volledig alles gaan bekijken. En dan zeg je bijvoorbeeld van kijk, we hebben een goede hoek gevonden en we willen meer in het gat gaan kijken omdat we daar toch iets, een defect zien of dergelijke. Dus dan zie je hier eigenlijk in feite één laag in focus. Ik weet niet of dat jullie mij kunnen zeggen of dat de letters erin geprint zijn of dat ze erop liggen. Ik zou het erop zeggen. Erin denk ik. Oké. We kunnen daar een schaal aan toevoegen, kunnen we daar kleur aan toevoegen. Zo. En in het blauw is het laagste, rood is het hoogste. Op deze manier heb je eigenlijk een hoogtekaart van kleuren. Wat gaat er eronder liggen? Misschien een libellenkop. Wat dat wel is, dat zijn de ogen. Ja. Dus je kan zo eens inzoomen op die ogen, dat je die facetjes zo ziet. Toegegeven, Dennis had gelijk, dat was wel echt belachelijk cool. Zot dat je zo die hoeken kon aannemen en zo. Daardoor hebben we ontdekt, ik wist dat toch nog niet, dat een libel weerhaken op zijn vleugels heeft. Waarom? Ik denk niet om roofdieren af te weren. Het zal eerder iets met aerodynamica, turbulentie of waterafstoting te maken hebben of zo. Iets dat we kunnen gaan opzoeken. Misschien is het nog niet eens bekend en hebben wij dat ontdekt. In ieder geval, ik vond het mega cool om te zien. We zullen zien of het in onze tentoonstellingsruimte terechtkomt. De radaren binnen Technopolis die staan niet stil. Hier in dat lokaal zijn ze weer bezig met een brainstorm. Eigenlijk een testje. Ik weet er niet heel veel van. Ik ga gewoon eens een kijkje nemen. Je wilt er bouwen? Ik wil wel bouwen. Alright. Is iedereen zijn rol duidelijk? Blauw is de bouwer, transporteur en jij moet coördineren. Je mag starten, hè? Ja, maar we starten. Ah ja, tijd is aan het lopen. Dat is op snelheid. Dat ding is in de echte bouw. Voor zover ik het begrepen heb, is het eigenlijk een soort van combinatie tussen AI, er gaat gebouwd worden. En nu gaan er databases aangelegd worden, want hier is een camera die telt de hoogte van de stenen en gaat ons daar dan dingen over vertellen wat je slim en hoog en sterk gebouwd is en zo. Het zijn enthousiaste bouwertjes. Ga je karate kicken? Amai, dat is...